Welkom bij Rob's Healing Sessions. Ik ga het vandaag hebben over spier- en peesproblemen, zenuwproblemen. De oorzaak daarvan moet je zoeken in het feit dat je niet je denken kan uitschakelen. Als je het denken niet uit kan schakelen, bijvoorbeeld omdat je perfectionistisch bent, hè? Een perfectionist die zegt het kan altijd beter, en alleen die gedachte van het kan altijd beter maakt dat je het denken niet meer uit kan schakelen. Terwijl je ligt te slapen, blijft jouw denken alert, blijft dingen uitwerken. Als jouw denken zich niet kan ontspannen terwijl je slaapt, dan kan je lichaam ook niet ontspannen. Dat betekent dat je als een strijkplank in bed ligt. Je ligt zo in bed en ook met je benen, armen en benen. Daar zitten de meeste spieren en zenuwen in. En dat geeft op een gegeven moment, als jij maar lang genoeg zo zit met je armen of je benen, gespannen, dan bouw je te veel melkzuur op in die spieren. Dat is een afvalstof. Die gaat in die spieren, die pezen en gewrichten zitten. Dat maakt dat je daar op een gegeven moment problemen mee krijgt. Wat er gebeurt eigenlijk is dat je te lang je spieren gespannen houdt, ze te lang uitrekt, waardoor ze niet meer in hun oorspronkelijke stand kunnen terugkeren. Oké, we gaan nu een oefening doen om te proberen om die spieren te ontspannen. En dat doen we door een nog grotere overspannenheid teweeg te brengen. Dus ik wil je vragen, strek nu je armen, span je vuisten, maar bal je vuisten zeg maar. En knijp daarin, knijp heel hard in die spieren, in die handen. Probeer die armen zo strak mogelijk te houden. Houd dit poosje vol. Laten we zeggen dat je het een minuut volhoudt of zo. Hou vol, span die spieren, rek die spieren, die pezen uit. Knijp zo hard mogelijk als je kan. En dan na ongeveer een minuut, dan ga je de boel weer loslaten. Maak je vingers los, maak je polsen los, schud je armen los. Nou, dat voelt beter. Je kan dat nog een keer doen, je kan nog een keer die vuisten zo spannen, je kan dat gewoon een aantal keren doen. Weer vasthouden, zo strak mogelijk gespannen houden, dan weer losschudden. Maak het allemaal even los. Vanuit de schouder, vanuit je ellebogen. Nou, dat kun je ook met je benen doen. Dat ga ik hier niet doen, want dan schop ik mijn tafel omver. Maar je kan je voorstellen dat je je benen uitstrekt. Doe het met één been tegelijk. En doe het altijd zittend. Dat je niet omvalt. Zorg dat je een goede steun in de rug hebt. Strek dat been uit, dat linkerbeen. En als dit je voet is, zeg maar, krom die tenen omhoog. Als dit je voet is, doe het zo. En span dat been. Voel van die bovenbenen, voel die spieren. En voel die spieren van die onderbenen, voel je kuiten. Voel je tenen, span de boel. Rek het zo lang mogelijk uit, zo ver mogelijk uit. Alles gespannen. En dan weer ontspannen. Nou, dat kun je ook met je andere been doen, met je rechterbeen. Span dat been, hef het op. Op hoogte van de stoel. Het andere been zit gewoon op de grond natuurlijk, want je hebt een bepaalde stevigheid nodig. En daar gaat ook weer, overspan die spieren. Trek die tenen krom en span dat. En laat dat op een gegeven moment weer los. Schud het weer los met je benen, schud vanuit je bekken, vanuit je heup, schud vanuit je knieën, vanuit je enkels, schud alles los. En doe die oefening weer opnieuw. Nou, kijk hoe het voelt, kijk hoe het gaat, forceer het niet, maar voel gewoon hoe het gaat. Doe die oefening op een manier zodat die bij jou past. En wat je nog kan doen, is terwijl je deze oefening doet met je armen, zeg maar, dat je vanuit je schouders gouden licht door die armen stuurt, door die spieren stuurt. Het komt hier bij je nek binnen, je stuurt het zo voor iedere arm, stuur je allemaal gouden licht er doorheen. En dat gaat weer door je vingertoppen, gaat door je handen, door je gebalde vuisten gaat dat eruit. Datzelfde kun je doen vanuit je bekken, als je die oefening met je benen doet. Als je het met je linkerbeen doet, dan stuur je vanuit je bekken licht door, gouden licht door dat linkerbeen. Door die knie, door je bovenbeen, door je knie, door je onderbeen. En het gaat door je voet en je tenen er weer uit. En dat kun je ook doen met dat rechterbeen. Vanuit je rechterkant van je bekken stuur daar gouden licht doorheen. Visualiseer dat. Ga door je bovenbeen, het gouden licht gaat door die knie van je rechterbeen. Door je onderbeen, door je enkel en door je voeten en je tenen gaat het er weer uit. Vergeet niet steeds los te schudden, armen en benen. Want anders dan blijf je in die gespannen situatie zitten.
Wat je verder nog kan doen bij spierpijn, dat is werken met een steen die heet magnetiet. Die heb ik hier voor me liggen. Het zijn magneten, hè, je ziet het plakt aan elkaar. En die magnetiet die kun je als platte steentjes kopen, die kun je op je lijf plakken waar jij pijn hebt. Maar doe het niet dag en nacht. Blijf er niet eindeloos mee lopen. Loop er gewoon een poosje mee. En je hebt van die papieren leukoplast. Daar kun je het mee vastplekken op je plekken waar je spierpijn hebt. En je zal merken dat de spierpijn op een gegeven moment verdwijnt. Draag het dan niet langer als 4 tot 8 uur en doe het dan af. Dit is mijn verhaal over spieren, zenuwen, pezen. Ik wil je bedanken voor het kijken. En ik wil je nog vragen, abonneer je gratis op ons YouTube kanaal, Aloha Spiritueel. Er staan ruim 600 filmpjes op over allerlei soorten onderwerpen. Verplicht tot niks, je krijgt de updates thuisgestuurd. En ik wil je bedanken voor het kijken en graag tot de volgende keer. Dankjewel, dag. Welkom bij Rob's Healing Sessions en ik ga het vandaag hebben over gespannenheid. En de meeste problemen ontstaan fysiek in je lichaam doordat mensen te veel in hun hoofd zitten, te weinig in hun lichaam. Dus we beginnen nu een oefening, een visualisatieoefening om je hoofd eraf te schroeven. Tegen de klok in.